Yo mensen, welkom bij een nieuwe F1 2018 carrière video. Vandaag doen we de race van China. Ik ben 11e gekwalificeerd en we zullen kijken hoe hoog we zullen eindigen. Hard work, ingenuity and ambition. All things you'll find in abundance amongst the 15 million people of Shanghai over there to our southeast. And we've got plenty of that here on the grid as well. 20,000 horsepower, give or take, chomping at the bit to be unleashed for the Chinese Grand Prix. Shanghai International Circuit then, a 16-corner high-speed thrill ride. The long and ever-tightening right-hander at turns 1 and 2 tests a driver's patience. And the flat, open to the elements location, tests their skill in a crosswind. 2 DRS zones will assist passing, and overtaking is available into turn 1 and of course down the kilometre-long back straight into the hairpin at turn 14. A warm welcome to Anthony Davidson, who's beside me in the commentary box today. Let's talk about Evans. They're still relatively new to a sport which does have a high learning curve and, of course, little tolerance for mistakes. That's right, it is a difficult environment to come into. In junior categories, you're competing against drivers with similar levels of experience. But some of these guys in Formula 1 have been there for over a decade. But I have to say, in this case, it's so far so good. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Raikkonen, Daniel Ricciardo, and Verstappen, Hülkenberg, Grosjean, Perez, and Kevin Magnussen. Evans, Alonso, Charles Leclerc, and Ocon. Van Dorn, Gasly, Marcus Ericsson, and Sergei Sirotkin. Stroll and Carlos Sainz starts from the back of the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Nou, we zijn hier aangekomen. Dit is een 1 stop, soft medium. Dat vind ik wel oké. Ik ben persoonlijk wel meer een favoriet van een 1 stop in plaats van een 2 stop. Dus we gaan voor die 1 stop. Als we dus doorgaan. We zijn op de 11e plek. Achter mij was Alonso. Wanneer beginnen we eigenlijk? 5 red lights en go. Alonso is op tijd een slechte start. En op de buitenkant van Leclerc en Alonso. Binnenkant van Alonso. En over Benton. Lekker doen en zo. Goed bezig. Dan ben je toch erbij. Nu achter Magnussen. Dat is een vechten met een grote zone. En aan de binnenkant van Magnussen. Die 10e plek toch wel. Alweer geen voorbeeld. En wat is dat? Op de buitenkant. Okay, we're through the start phase. Now let's build on it. Daar ging ik bijna. Stipt een beetje weg. En door naar het langere stuk. Switch. ERS. En nu kun je clear en switch doen. En de switch is oké. Ik heb dus een normaal, die is groter en groter. Dan zit het ultra goed, snellere banden. En toch is het vet, want het is snel geluid.
tegenkom. Dus we hebben nu een lap 2. Een lap 2. Nu moet ik er dan eens zien. En dat is de big wing. En nu zitten we een beetje in het midden nu, twee. Dat kan allemaal zo. Want er is een best grote gap tussen de Sauber en de klebber van Alonso. Dus er meer makkelijk meer druk in de gap. Dan kan Alonso een slip doen. Door er met een lange steek. Hij is wel op gehoord. Eerder een 3 seconds goed. Maar dan komt zachter dan een slip zien. Als je even binnenkomt, zoals we op de buiten komen. Dan flipt weer en een betere exit. Dan kunnen we voor aan breken. Als het Grosjean is weer klaar, hij is weg gegaan. Het bed in mag niet zijn. Ik vind zo'n slipstream. Zullen we toch iets doen? Voor een warme in de haan weer hoor. Een blok Alonso weer normaal. En dan de positieve plek. Dus in de top 10 zo 1 puntje. Ja, het is nog maar op lap 3. Dus het is belangrijk. Punt terug. Dus dat kan een zachte winnen, slipstream. Langs de binnenkant, weer remmen laat. Is er niet. Toch wel. Want op de buitenkant. Dan wil ik toch voor hem. Maar dan moet ik toch voor iets zitten. Dus het maakt toch allemaal niet uit. Ik kan het niet de beste verknieuwen. Ik vind het hier toch weer met 1 en een 2 spot. Maar we hebben een 1 spot. Maar je hit nog daar achter. Vlak achterom. Dus het zal nog niet gedaan zijn. Over naar lap 5. Alonso weer terug. Even achterom. Slipstream, DRS. Hele race. Als je bij ons rennen laat. Zoek aan de binnenkant deze keer. Dat wordt een slechte exit. Hij heeft een veel betere exit. Dus dan voor ons. We hebben ook een slipstream. Wij hebben nu DRS in dit rechtstuk. Het doet heel veel putten. Ferrari, Red Bull en Mercedes. En wij gaan voorbij Alonso. Hoek van DRS, Rich en ERS. Allemaal super leuk. Dus we hebben staan nu momenteel tweede plek. Ik ga zo weer plek laten. We gaan naar lap 7. Ferrari van Vettel ook daar, dat is voorbij Alonso. En hij komt voorbij mij nu. Dat is de buitenkant. Ik ga er ook niet verder op aanvallen. Een beetje de banden tegen mij. Ferrari is geen tegenstander, dus nu nog veel te doen. Veel betere auto, meer aerodynamica chassis, betere motor. Over naar lap 8. We hebben net voor het rechte lange stuit. Alonso dacht nog een beetje verder, dus Valtteri Bottas in de Mercedes. En die loopt er ook al voorbij. Alonso duikt van onze slipstream. We gaan naar de buitenkant, doen een beetje naar de binnenkant. Dus voorbij mij, we remmen heel erg graad, heel erg. En dat er iets buiten komt, weer een beter exit. Dan zijn we toch voor Alonso. Maar Bottas is nu wel dichter door op battelen. En even naar het andere rechtstuk. Alonso is weer DRS. Bottas is er. En hij gaat aanvallen. Alonso gaat een beetje wijd. Waardoor Bottas aan de binnenkant zit van Alonso. Dan gaat Alonso toch die plek kwijtraken.
Over naar de pleging. Al Bottas dekt aan de binnenkant bij ons. Wit naar elkaar. Je zit aan de binnenkant, heeft de buitenbocht. Maar ja, het is hier het langrechtste stuk. Wat is mij als tegen die krachtige Mercedes helemaal niet dus. Gewoon een pauperbak. Ik heb nog een slipstream in de binnenkant. Komt er toch niet van. Dan heb ik Kimi Räikkönen. Dus ook nog de buitenkant. Zo, daar van. Duur hem er een beetje naar. Daar van de buitenbocht en Perez. En Kimi Räikkönen toch terug. Ja, zoals al zei, het is een eerste. Hij was veel beter dan ons. We botsen een beetje in elkaar, want het is een beetje rustig. En hij geeft nu ook geen ruimte daar in die bocht. Dus ja. Ook naar lap 10, Hamilton zit nu achter ons. Dat is echt een stuk. Mercedes is 1, 2, 3 voorbij gewoon. Je ziet het hier. En we hebben toch teruggezakt naar een vijfde plek. En we hebben die 2 Red Bulls achter ons. Die met elkaar aan het battelen zijn. Over naar lap 12. Stappen is voorbij Alonso. Maar ik ken het komt voorbij Alonso. Alonso is ook DRS. We gaan zo 3 wijd zelfs. We gaan heel hard verdedigen. Dus we raken elkaar een beetje aan, die 2 Red Bulls. Dan heeft Ricardo toch de plek van Verstappen afgepakt. En dan boven naar de pit, zijn eerste pit en direct van zijn laatste. Hoe lukt het? Ja, nu zitten we op 4-9. Mediums. Release, Van de release. race. We blijven ruk voor Alonso. En dan komt hij eruit. Stay clear of the white line on the exit. Hulkenberg is net voor ons. If you cross over into the track. Maar als de binnenkant. Heel erg lang. Ja, Hulkenberg heeft die snellere banden. Een soft. We hebben mediums, de traagste banden. En dan zal ik toch voor hem blijven. Hij heeft ook een betere auto. Dus je zult wel zien. Hulkenberg zal heel rap weg zijn van ons. Overal lap 13. Alonso zit achter ons. Tot achter ons. We hebben DRS. Alles komt voorbij ons. Mis een slipstream. De remmen weer laat. Maar heel erg wijd. En dan verliezen we de plek toch al aan ons weer. Want Steven is ondertussen in de pit. Air is in the pits. Nou wij DRS, Rix, DRS. Kijk naar de slipstream op. Komen heel hard dichtbij. Op de Sauber van Leclerc was in de pit. Is deze keer nog niet uitgevallen. Dan zijn we toch weer op de 10e positie. In de puntjes is het toch. Ook blijft nog steeds voor ons. Toch een goede voorsprong op ons. Hier in lap 16, dit groot lang rechtstuk. Steltje onderaan, Alonso is geweest. Die ziet maar nu op. Tikken elkaar een beetje. En ondertussen is Kimi Räikkönen, dat is uit de race. Dat is een gratis positie voor ons. Dus we zetten ons op de 9e plek dan. En Hulkenberg gaat de pit in. Gaat voor de tweede set soft. Maar ja, voor de tweede stoppen. Gap Ziet daar to teammate in de behind gat is 14. voor India van Perez seconds. uit de pit komt. En die is nog voor ons. Kunnen we hem is waarschijnlijk een heel grote voorsprong op ons kunnen maken. Dan zijn we niet voor hem kunnen. Dan is op de soft de snellere band. Het is ook die veel krachtigere motor dan die van ons. Op ons is het ook nog steeds te koekloeren. Over naar lap 18, ons is daar weer.
voor de zoveelste keer. Weer met DRS en al. Lukt nu altijd. Langs de binnenkant. Even deze nu, maar langs de buitenkant. Ondertussen zijn we Ricardo snelste lap. En dan hebben we naast elkaar, ik rem daar een beetje, zodat ik de DRS heb. En zodat ik dan een voorkomingje op kan maken. Want dat ging heel erg traag door die bocht. Dus staan we nu momenteel toch op die zevende plek. Want er waren nog een paar pitters. En Alonso komt toch dichterbij. Zo het kaartje dan weer. Dus we hoeven naar lap 19. Alonso zit weer vlak achter ons. Wij zijn ondertussen dan veel verder aan het gaan. Die kunnen we niet meer houden. Ik pak daar een stukje afsnijden. Ik ga wel een stukje op het gras ook. Waardoor ik heel veel tijd verlies. We staan naast elkaar. Gewoon echt niet normaal. Nee, gewoon. We gaan op dezelfde snelheid. Gewoon. Het verandert niets. We hebben al zowel Alonso als DRS op. Niks. We bleven achter elkaar rijden gewoon. Zonder dat er iets veranderde. Al ook eens leuk om te zien. Alonso zit dan onze slipstream. DRS weer. Mag de buitenkant. Nee. We zijn weer laat. Schieten door naar de binnenkant. We hebben toch geweten te verdedigen die zevende plek. De plek hebben we al die 8 punten. Dus dat wil ik wel. Dan komt langs de buitenkant aan onder. En het heel erg waar, divebommen en langs de binnenkant deel 10, langs de buitenkant. Ik ga een beetje naar binnen, we kunnen afbrengen, zoals dan in. Dat is toch die plek. Ook naar lap 22. Magnussen is aan het stuk naar het voetje. Met DRS, hij gaat voor Alonso. Heb je ook direct voor mij, heb je voor 2 in 1. Maar ik heb de buitenkant, dus heb ik beter access. Dan heb ik toch voor hem, dus niks te 2 in 1. Weg ermee. Mijn 6 punten. Ja, dan heeft hij weer DRS. Ja, dat is een krachtige auto. Langs de buitenkant. Ik heb de binnenkant. Direct al een voordeel. Kan ik toch die zevende positie blijven verdedigen. Ja, zo fietsen moet dat wel gaan zijn op zo'n lang rechte stuk. Dus dan hebben we op 23, dus verder. Je ziet al Magnussen. Ik heb mij alles. DRS. Van alles gewoon. Hij is voor mij. Laat remmen zal hem niet worden, anders is het frontwingetje recht de muur in. Dan moet ik weer pitten. Tijdverlies. Om mijn plaats te weg. Maar pak ik toch liever 4 punten dan geen punten. Bij DRS op Magnussen. We komen dichterbij. Maar zo, het is niet genoeg kracht om voorbij die haas te komen. Schiet een beetje door, naar de binnenkant. Nu is het langs de buitenkant, maar we hebben een slecht werk als de haas. En daar zou ik toch die zevende plek kunnen hebben. Onlangs zit ook achter ons. Lokt op met 2 banden. 2 banden in één opschot, dus we vragen weer onze positie. Nu weer op lap 24. Nou, nu gaat hij nu de 3 voorbij ons. We treffen een 5 stukje. Terwijl Alonso Sainz zelfs niet voorbij ons kan. We gaan naar de start finish weer. Dan weer DRS, uit, DRS. Weer wat dichterbij met Magnussen, maar niet genoeg. Te weinig power. Slecht naar de kant. Daar hebben we daar af van Sprijn af. Sprijn toch weer geen ruimte van die bot.
van de computer. Ja, gewoon niet proberen. En het is over naar lap 27. Hulkenberg achter ons. Ik heb een beetje in de richting, anders de buitenkant. We remmen laag. Hulkenberg is nog steeds achter ons, dat is hier enorm. Toch beter als deze Toro-Rosso. Over naar de laatste les van de race. Dat jullie gewoon niet helemaal afgeven. Dat ik bij elke race ga doen. Hulkenberg zit nog steeds achter ons. Vlak achter ons. Alonso tussen al 2 plaatsen kwijtgeraakt aan de Renaults. Dat zal mij niet overkomen. Want ik ga het de beste doen om dat te kunnen verdedigen. Die achtste plek. Ze hebben al een mooie 4 punten. We door naar deze grote bocht hier. Sebastian Vettel is ondertussen de racewinnaar, de T-shop. Ik heb hem waarschijnlijk terug op de eerste plek in de driverstelling. Zullen ze dit wel zien. Gaan we door naar het lange rechte stuk. Ik heb dan denk ik zodat hij niet direct in onze slipstream duikt. Ik heb nu onze slipstream open hè, en dan ben ik, vind ik heel erg leuk. En nu toch wel. Komt er als een raket aan, net niet, hij hakt af. Hij doet dit toch maar niet. En dan hebben we toch die achtste plek. Dan hebben we toch 4 punten erbij. Second plek, P8. Race over. Take care of the car on the way in. A great win then for the Maranello team today. So Ant, how exactly did they set themselves apart from the pack today? Well, I think the track conditions just really suited their car today. Wind, track temperature, you name it. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature. So the more easily you can keep them there, the better your race tends to go. And that's exactly what happened. Their car just looks so comfortable out there. So here they come now, out onto the podium. Wherever you go, anywhere in the world, the prancing horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today. It's Ferrari on the top step once more. And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table. Nou, Sebastian de race Vettel takes the lead of the drivers' championship. Vettel is And now eerste, I'd like to Bottas is ask tweede, you, Ricciardo Anthony is Davidson, derde, who was your Verstappen is driver of the vierde, day? vijfde is Carlos Hamilton, Sainz. Perez is You know, zesde, strong pace, Magnus good is work with the 7, ik strategy, 8, just a very Hulkenberg complete drive, 9 I think. en Carlos On to the Sainz constructors 10e. then. Mercedes have Pierre extended their Gasly, onze lead at the teamgenoot, top of the is standings. 14e geëindigd. Meanwhile, Dus Toro Rosso's ik strong ben niet wanneer weekend dan die allows punten them to scoren. continue their march Vettel up the table. is de nieuwe leider After op all de that excitement, driverstandings. it's time for a lie Perez down, I stijgt think. naar de Thanks for joining us 7e and plek. goodbye until the next Wij race. stijgen naar de 11e plek. Mijn doel voor dit seizoen is toch in die top 10 te geraken. We hebben nu in totaal 6 punten, dus dan gelijk met de 2 Haas. Het team is op 18. Ik had wel iets beter verwacht. Mercedes is nog steeds de leader op de constructor standings. Toro Rosso, ons eigen team, gaat eentje omhoog, gaat naar de 7e plek voor McLaren. The fans really seem to enjoy that. Interviews. You made it look easy. Altijd leuk. You gained a lot of positions during the race, didn't you? Auto voor die showmanship ook gaan. Dus. Het was ja.
You're breaking all expectations. What's your secret? Vlot even voor die showmanship gewoon. Do you have any comments about the collisions? Een leak of downforce, ja. Great. Well, that's everything. Dat was het, dan waren de interviews alweer. Woe! Rivalry standings. We hebben een team ooit 3 op 3 tegen Marcus Eriksen. 4 op 2. Dat is wel aan het winnen. Regional points. Lekker veel, kom maar binnen gewoon. Ja, kom maar. We hebben 251 gescoord, zet ons totaal op 847. Reputatie met het team en andere teams. En ons team gaat lekker omhoog. Is bij veteraan en bij showmanship moeten we overgaan. That's a great result. You did really well. I don't think we can have any complaints with that performance. We've received invitations to new historic events. You'll be able to choose whether or Gaan not we to over naar participate het before the end of this weekend. R&D event. Onze powertrain was klaar daar. Nee. Oh nee, wacht, dat gaat nog niet. Je moet weer contract review gaan. Maar kunnen wij basic niks upgraden. Ik wil graag voor die grote gaan daar. Want dat gaat lekker veel helpen. Maar mocht je dit nou leuk vinden, vergeet dan vooral niet te liken, te abonneren, op dat belletje drukken. En zie ik jullie de volgende keer. Yo.